onderzoek naar de effectiviteit van het toezicht door de overheid op de tijdige en volledige afdracht van overdrachtsbelasting door notarissen in de periode 2013 tot en met 2018. De Rekenkamer vond het belangrijk om het onderzoek te doen, want de overheid voldoet in haar behoefte aan financiële middelen door het innen van belastingen. Het is van belang dat de burger ziet dat de overheid de wet handhaaft en belastingplichtigen gelijk behandelt. En een geloofwaardige overheid is belangrijk om te bevorderen dat burgers de wet naleven. De onderzoeksvraag luidt: heeft de overheid effectief toezicht gehouden op de tijdige en volledige ontvangst van de overdrachtsbelasting van notarissen en is deze belasting in de periode 2013 tot en met 2018 tijdig en volledig ontvangen? Conclusie 1. Er is in de periode 2013 tot en met 2018 geen effectief toezicht gehouden op de tijdige en volledige ontvangst van de verschuldigde overdrachtsbelasting. Er is geen toezicht gehouden op een tijdige en volledige ontvangst en er zijn niet structureel naheffingsaanslagen met eventuele verzuimboetes opgelegd. Er is niet structureel onderzocht of bij niet of tijdig voldoen sprake was van opzet of grove schuld en dus naheffingsaanslagen met vergrijpboetes moesten worden opgelegd. In de onderzochte periode zijn aan één notaris naheffingsaanslagen inclusief boetes opgelegd en er lopen nog boekenonderzoeken naar een aantal notarissen. En er is nagelaten om boetes op te leggen indien notarissen hun repertoria niet tijdig indienen. Minimaal 2,4 miljoen gulden aan boetes is niet opgelegd. De grafiek laat percentueel per jaar de mate zien waarin tijdig, te laat of helemaal geen aanbieding heeft plaatsgevonden. Conclusie 2. In de onderzochte periode is het merendeel van de ontvangen overdrachtsbelasting niet tijdig geweest. Van de 108,8 miljoen gulden aan ontvangen overdrachtsbelasting was circa 70,1 miljoen gulden te laat, was 9,9 miljoen gulden tijdig en kon van 28,8 miljoen gulden de tijdige ontvangst niet worden vastgesteld omdat onderliggende stukken ontbraken. Voor het te laat betalen had tussen de 2,8 miljoen gulden en 8,6 miljoen gulden aan verzuimboetes kunnen worden opgelegd. Indien grove schuld was bewezen tussen de 17,5 miljoen gulden en 35 miljoen gulden en bij bewezen opzet tussen de 35 miljoen gulden en 70,1 miljoen gulden. In de grafiek is de mate waarin te laat is betaald percentueel per jaar weergegeven. De grafiek laat onder meer zien dat in 2017 een relatief hoog percentage van de ontvangsten, 9,5%, aanmerkelijk laat is geweest. Namelijk tussen 721 en 1650 dagen nadat de schuld was ontstaan. Dit komt omdat in dat jaar één notaris over meerdere oudere jaren de verschuldigde overdrachtsbelasting heeft voldaan. Conclusie 3. In de onderzochte periode is de verschuldigde overdrachtsbelasting niet volledig ontvangen. Van de 120,1 miljoen gulden aan berekende overdrachtsbelasting over verleden overdrachtsakten is 60 miljoen gulden volledig ontvangen in het jaar waarin verschuldigd, is 17,6 miljoen gulden niet volledig ontvangen, kon van 28,8 miljoen gulden niet worden vastgesteld of het is ontvangen in het jaar waarin verschuldigd omdat onderliggende documenten ontbraken. En is van 13,7 miljoen gulden onzeker of sprake was van vrijstelling van overdrachtsbelasting of van niet betaalde verschuldigde overdrachtsbelasting. In de grafiek is dit percentueel per jaar weergegeven. Een ernstige tekortkoming is ook dat één notaris in 2014 tot en met 2016 niet heel aan verschuldigde overdrachtsbelasting heeft betaald en in 2017 en 2018 wel wat heeft betaald, maar over oudere jaren. Een andere notaris heeft in 2013 alleen over oudere jaren overdrachtsbelasting betaald.
Belangrijke oorzaken van het ontbreken van effectief toezicht zijn een tekort aan personeel, een geringe mate van digitalisering van de benodigde informatie, een onvoldoende basis voor toezicht, zoals het niet kunnen vaststellen van de verleden overdrachtsakten en niet kunnen vaststellen van welke overdrachtsakten voldoening op aangifte heeft plaatsgevonden. Wil je meer weten over de uitkomsten van dit onderzoek en zien wat de Rekenkamer heeft geadviseerd? Kijk dan op onze website waar de samenvatting en het rapport zijn gepubliceerd.